Dag mevrouw. Hoi. Mag ik ook wat vragen? Ja, ik moet sommige vragen. Wat heb je aparte biersten? Dat zijn walibi's. Ja, er loopt van alles hè. Er zit van alles. Ziet geen mevrouw Els? Ja, Dat staat hier op het bordje. alle mannen afgeroken, ik kan ik het niet vertellen. Oh, daar werd er meer van? Ja. Oké. Nou, wachten we even. Ja. Wallabies. Is dat iets anders dan wannabes? Is een wallaby, is dat een soort van wannabe kangoeroe? Zo van, ik wil geen een kangoeroe zien, maar ik ben er toch net niet. Ja, ze zien ook eens de... Hallo. Hallo. Wist ik ook iemand van het beurtje? Ja. Wist ik Kai of Ryan? Ryan. Ryan. Ja. Daar is toch ook iets met de biersten? Zelf met. Nee? Oeh, is dat de waakhond? Dat is de waakhond. Dat is een kwooie zo te zien, of niet? Ja. Daar moest ik geen ruzie mee krijgen. Maar wie zijn hobby is dat dan, hier met die biersten? Van mijn pap. Die er nog aankomt? Ja, dat Wat goed is. Oké. Toch knap hè, van zo'n peert, dat hij zo lang op zijn achterste been kan blijven staan. Aha. Doet je ook iets met peert? Ja, doe voor met handelen. Ja. Ach, je handelt in peert. Ja. Dag meneer. Goeiedag. Even kijken, dan hebben we bijna iedereen op het beurtje gehad. Hè. Dan ziet je waarschijnlijk meneer Jan. Ja, ik ben Jan. Ja. Goedemiddag. Goedemiddag. Ja, onze aandacht wordt toch getrokken door de wallabies. Ja. Wat heb je nog meer? Ja, die heb ik toevallig binnen. Nog het kamelen heb ik hier lopen hoor. Pardon? Kamelen? Kamelen, ja. Ik ken, als je wil, kan ik ze naar boete doen. Kan ik ze in de wei zetten. Ik hou ze even naar binnen lopen, want dan het regenen wordt. Ja, leuk. Waar heb je ze staan? Die heb ik. Ja. Moet je even mee lopen? Ja, kom met, wacht. Wacht, hebben we even wachten. Kijk eens, Rudy. Dit is toch wel een hele aparte plek hier. Heel laat echt van alles rond. Dit is niet van ook, hè? Ja? Dit is niet van ook, hè? Nee, die zijn van de natuurmonumenten. Ik zal me even voorstellen. Bas van der Zwaan, L1. Programma onderweg. En precies zo hoort het. We waren onderweg, we reden heel langs. En we dachten van, ja, dat is toch wel heel apart. Ja, hier heb ik ook kraanvuur en zo. Het gaat mee rond van zomergoes zetten we hier op. Dat we ook allemaal valdering gaan zetten. En je goed nog een hoes bij je bouwen? Nee, een zomergoes. Een zomerhuisje. Ja. En weet jij het al wonen? Als de vrouw niet braaf is, dan zetten we die daar. Oeh. Komt dat wel eens voor, Ryan, dat mam niet zo braaf is? Ja, ik denk dat ze dan vast in het woorden kunnen. Kom plaats, kom op. Bloeken, kom plaats. Ik huur het al, pap is gelukkig getrouwd. Ja. Mam is gelukkig en pap is getrouwd. Kom in, bloeken, kom. Oh kijk, en ze luisteren ook goed naar de baas. Ja. Doeven. Ja, wie kijkt er nog naar doeven als je kamelen heet? Die is zo nieuwsgierig. Ah, je kent zo hier achter die sporen op. Ik zet er wel. Maar laten we even opkomen. Nee, door. Hallo. Die van naar de wei in. Dan kunnen ze naar de wei in. Ik zal het openmaken, dan kunnen ze naar de wei in. Er staat ook nog een kleintje tussen. Kijk. Ja, de man alweer al, is er alweer tussenuit. Gewoon ze naar binnen laten gaan, was het regenen. Ik heb ze normaal boete lopen. Camille die haalde niet van regen. Ja, wat was het regenen, toen straks weer 7 dingen af.
Allee. Kom maar. Allee, kom. Kom op. Daar die kom. Hop. Daar die kom. Nou, dat doen ze hier. Die wijten de weg. Ja, dat weten ze wel, ja. Hier dat lopen we langzaam. Maar ze zijn super braaf. Hop, kom op. Maar weten ze de wijn verdienen ze staan. Je zal ook naar de camera gaan kijken. Hè. En dat kleintje, wie al de staat? Dat klinkt dus al nu, zo gaat 4 maandjes. Hè. Kom op. Hop, kom. Kom op. Ik ben niet zo zeggen, gaas! Oh, hier dat draaf niet. Daar wandelen alleen maar. Ja, dan moet er altijd het einde de laatste zien, hè? Ja, lieg een beetje op mij. Hop, kom op. Wat is nou hier goed is daar, ja. Hop, kom op. Is dit ook de oudste van het stel? Ja, ja, als de hings is dat. Dat deed hem maar rustig Oh, aan. zo. Ja, ja. En de rest, dat zien dames? Ja. Hey, hop, kom op. Ja, de baas neemt zich de tijd. Nou, ik maak het fik van ons hier af en toe. Dan kunnen ze niet meer druk. Maar ze moeten eigenlijk heen naar binnen. Door naar binnen, ja. Hé, hallo! Oh, dat is de Kai. Wanneer is dat kijk? Goedemiddag. Goeiedag. Pas van de Zwaan L1. Wat ik was aan het opruimen ben. Ja, gewoon. Kom op. Waar kan je jagen? Eens even met eraf. Hop. Oh, dat weet ik. Ja, kom op. Hey, kom op. Hop, hop. Hop. Kom zo dan. Als je maar even opruimen, dan ga je hier. Ja. Zo. Hey, hebben jullie nou mazzel dat je toevallig allemaal samen toeziet? Ja, dat is wel toevallig hoor. Ja, ja. Hoe zit dat? Werk je altijd mee hier? Hij werkt met die en hij gaat het 's morgens met naar de Perenmarkt. En dan zijn we vannacht vertrokken. Dan zijn we, hoe laat over hier 1 uur of zo gaan. Dan loop ik toevallig even op de bank. En binnen van vannacht ben ik al bezig met hem. En dan zit je op de Peerdermarkt geweest. Ja, ja. En waar is die precies? Barneveld. In Barneveld. Ik dacht dat ze er alleen maar keeper hadden. Nee, maar dat is ook wel een kindroos. Ik ben even filmen. Ik heb daar eigenlijk nog gedaan, is de stuur gewoon. Maar de peerden, dat is Dat eigenlijk... is, en die angerderen, dat is eigenlijk allemaal een beetje hobby. Dat is hobby. Ja. Maar als ik een kameel zou willen kopen, kan ik dan bij jou ook Daar terecht? kunt je Ja? terecht, dat zijn dromedarissen. Dan kiet er de zwijk nog op, want dat is een jonge dromedaris. Daar gaat nog naar Raven, die zit een kamelenmaker. Daar gaat ze naartoe. De dromedaris geeft naar de kamelenmelk. Ja, maar dat noemen ze kameel, maar dat had een 80 dromedaris en dan moet nu bloot worden, daar gaat ze naartoe. Een hingst. Oh, die is voor het nageslacht. Ja, ja. Ja. Dan gaan ze niet binnen eerlijk alleen maar het peert zo. En heb je nog een specialiteit qua peer? Van alles. Van alles? Van alles. Recreatiepeer, van alles. Ja. Een beetje jong Springpeer? sportpeer. Ja. Maar nu heb ik toevallig niet zoveel. Ja, ik heb er boete nog wel een deel lopen. Dit zijn allemaal een beetje recreatiepeer. Maar heb je er ook een beestom waarvan je zegt van dat koers wel eens de nieuwe bonfire? Nee, zit hier op het moment niet binnen. Nee. Maar ik heb wel regelmatig ook van alles gehad, ja. Iets waar Ankie van Grunsven wel blij van zou weren. Ja, maar ik verkoop er vuil naar het boetelang. Ik verkoop de meeste peer dan naar het boetelang. En Ik verkoop hier ook wat peer, maar de meeste naar het boetelang allemaal. En of de kiezen in de wagen sportpeer, of is een vrachtwagen. Geef er maar hier normaal met de vrachtauto weg. Of friesen, of recreatiepeer, of ponies, of van alles. Ja.
Hoe zit je door en terechtgekomen in de peerderwereld? Dat is ook als hobby begonnen. Daar heb Want ik nooit aan een beroep van gemaakt. wat deed je eigenlijk vroeger? Ik heb vroeger op het slachthuis gewerkt. Dan ben ik krank geworden. En dan ben ik hoger maar gepeerd voor de hobby. Ja, heb ik een schat verkocht en eens een keer gaat er verdienen. Ja. Vond dat wel gezellig. Ja, je ziet dat ik niks anders kan. Dat is me te duur voor gebleven. Man. Is het nog steeds gezellig? Ja, dit is wel allemaal moeilijker geworden, maar ik doe het wel graag. Man. Dit moest ik hier doen, dit beroep. Hè. Want dat is nooit wanneer dat ze chic hebben. Zo. Het is Nu is het geen toevallig vakantietijd, dus het gaat rustiger. Maar zoiets morgens begin ik om 3 uur het nacht en dan kan het ook wel tot 12 uur 's avonds. Het morgen is normaal, maar dit is nu een beetje vakantietijd, dus het wordt wat rustiger. Daar man. Oeh, wat is dat voor wat? Ja. Ja. zaken doen. Ja, maar dan moet je eens kijken als het kleintjes zijn. En het liefst wel maar. Papa, al één met passie zijn vak uit.